Leuk dat jullie kijken. Nou, ik ben echt helemaal dol op krullen. Een vriendin van mij heeft ze ook. En met de carnaval heb ik altijd een pruik op. En dan lijk ik heel erg op haar. En heel af en toe doe ik ook eens een keer gewoon met krultang. En ik laat jullie zien dat het gewoon heel makkelijk is om krullen te krijgen. Dus je hoeft geen permanent te nemen. Nodig heb ze natuurlijk een krultang. Ik doe er wel even een handschoentje bij aan. Anders is het een beetje warm. Schuifjes. Of dat je van die pinnetjes hebt. Om je haar vast te zetten. En je gaat je hoofd gewoon echt dunne plukjes nemen. En deze ga je... Oh, vergeet mijn handschoen aan te trekken. Dat het goed warm is. Dat je gewoon even vast. Dan kun je straks het andere schuifje weer even loshalen. Zo, even werk. Dit is alweer een te dikke pluk, moet je echt wel een klein plukje nemen. Anders moet je gewoon even vragen of een vriendin of zo of je dat wil doen. Nou, ik ben wel even bezig. Want we echt een hele kleine plukjes op moeten pakken. Maar wanneer je dan gewoon iets dikkere krul wil, weet je, dan neem je het gewoon iets dikker op. Vorig jaar moest een Dolly Tots ook optreden bij de toppers. Toen heb ik dit ook gedaan. Dat is een disco, dus als je een keer een discofeest hebt of zo, is het ook heel makkelijk om even te doen. Nou, makkelijk, het is gewoon leuk om te doen. Laatste stukje. Even een beetje haarlak overheen. Dit laat ik even afkoelen en dan haal ik het er zo weer uit. Dan haal ik alle pinnetjes er even uit. Dan ga ik alles uit elkaar halen. Zodat je echt een beetje die... Eigenlijk moet je dan gewoon even een... Zodat je alles dit even zo uit elkaar gaat trekken. Heel even iets geduld hebben om alles een beetje uit elkaar te trekken. En ik wou dat ik deze krullen had. Want het enige nadeel is als jij deze gewoon echt, als ik ermee ga slapen, gaan ze maar echt helemaal in een knoop zitten. Dus ik kan dan niet, als ik dat 3 dagen heb gehad, dan is het gewoon echt één dread. Iets van een krullencreme in. En gewoon lekker even schudden, kneden. En stel dat je bijvoorbeeld dit iets te lang vindt, dan kun je dit gewoon met schuifjes vastmaken, hier zo. Nou, je kunt niet zeggen dat ik geen krullen heb. Ik lijk zo een beetje op mijn vriendin Carola. Daar ben ik heel blij mee. Ik hoop dat je wat aan mijn tip hebt gehad. En dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer!